Goedenavond, het is zaterdag 23 januari en u kijkt naar een overzicht van het Zeeuwse nieuws van vandaag. Het was een komen en gaan van huisartsen in het ADRZ-ziekenhuis in Goes. Zo'n 270 dokters lieten zich daar vandaag inenten tegen het coronavirus. Het is zo voorbij en nu merk je daar eigenlijk niks meer van. Maar ik heb nooit zoveel last van prikken, dus... Bijna alle Zeeuwse huisartsen gaven gehoor aan de oproep om zich te laten vaccineren. Het is natuurlijk belangrijk om anderen te beschermen als je zelf iets meeneemt zonder dat je je daar bewust van bent. En je het een ander overdraagt die daar misschien wel heel erg ziek van wordt. Ja, dat wil ik niet in mijn geweten hebben. Ik ben blij dat ik gevaccineerd ben. Voor mij komt de prik wel net iets te laat omdat ik zelf de corona al gehad heb. Maar ik ben toch blij dat ik hem wel binnen heb. Ja, die vaccinatie is toch iets hoopgevends en daarmee hopen we toch het sneller onder controle te krijgen allemaal. Dus zeker, hoe sneller hoe beter en hoe meer hoop voor iedereen. U heeft het al gehad, waarom bent u dan toch nog gekomen? Omdat we toch nog niet helemaal zeker zijn wat de bescherming oplevert na een doormaken van de corona-infectie. En er wordt alom geadviseerd om zeker dan toch de vaccinatie alsnog te nemen. Ja. Eigenlijk zouden de huisartsen pas volgende week in aanmerking komen voor een prik. Maar de artsen hebben zich hard gemaakt om eerder een vaccinatie te krijgen. Ze zijn blij dat ze nu al aan de beurt zijn. Wij staan natuurlijk ook een beetje aan de frontlinie. Ik ben zelf ook vrij onverwachts besmet geraakt. En dat kan ons allemaal overkomen. En daarom denken we wel dat het belangrijk is dat wij ook in eerste instantie ook gevaccineerd werden. De huisartsen zijn gevaccineerd met het Moderna-vaccin. Dat betekent dat ze over 4 weken nog eens terug moeten komen voor een tweede prik. Misschien is het jou ook al opgevallen. Op straat zwerven steeds meer gebruikte mondkapjes rond. Daarom zijn de Centra voor Natuur- en Milieueducatie een strijd begonnen tegen deze nieuwe vorm van zwerfafval. Eigenlijk verteert dat niet in de natuur. Dus het is echt zaak om die mondkapjes uit onze omgeving te halen. Er worden gratis grijpers uitgeleend, zodat iedereen mee kan helpen met het opruimen van de mondkapjes. Daarmee kan je het mondkapje met het grijpertje in de vuilniszak doen. We geven ook handschoenen mee. Dus op die manier kan je helemaal veilig op pad. Als je een wandelingetje gaat maken, neem je gewoon eventjes de grijper en de vuilniszak mee. En zo houden we Zeeland schoon. Iedereen kan de grijpers reserveren om er zelf mee aan de slag te gaan. Ik dacht van een paar van die prikkers wel handig, ook voor de rug. Want anders ben je de hele tijd aan het bukken. En ik vind het wel handig om het gewoon mee te nemen. Ik heb aan de linkerkant heb ik de herenmaten. Weet jij welke maat jij hebt? Ja, 40 ongeveer. De winkels zijn nog gesloten, maar de medewerkers van Intersport Zierikzee zitten niet stil. Om hun klanten toch service te kunnen bieden, wordt via videobellen informatie gegeven over de producten. En al is het allemaal wat onpersoonlijker, zo'n videogesprek leidt regelmatig tot een aankoop. Nu nemen de klanten eigenlijk voornamelijk contact met je op als ze al specifiek op zoek zijn naar iets. En dat merk je wel. Dus je hebt het minder dat je heel de winkel eigenlijk... Ja, het is minder een tour door de winkel. Het is meer wat gerichter het artikel en de wensen en behoeften van de klant. En zo probeer je de klant wel zo goed mogelijk te helpen. Met een bakfiets bezorgen de medewerkers de bestellingen in de buurt. Op die manier blijft het aantrekkelijk om de lokale ondernemer te steunen en blijven de werknemers fit. Voor ons gezond en voor ons ook een stuk praktischer, omdat we veel makkelijker bij de klant komen. En qua tijd scheelt dat ook een hoop. De winkel hoopt natuurlijk na 9 februari weer open te mogen. Maar als dat niet kan, blijven ze voorlopig zelf bezorgen. Uw bestelling, meneer. Ja, dank u wel. Alsjeblieft. Mocht het niet goed zijn of heeft u nog vragen, kunt u altijd nog even contact met ons opnemen. Super, dank u wel. Zijn we er klaar voor? Are you ready? En dan voer ik ook altijd nog even de spanning op en draai. En dan zie ik een nummer en dan zeg ik 197. Het is al even geleden dat Jan Miras aan het Rad van Fortuin in Hoek heeft kunnen draaien. De voorzitter van de supportersvereniging van de voetbalclub kan zich de laatste keer op het sportpark niet eens meer herinneren. Maar hij weet wel wat hij mist. Die derde helft, dat is toch, er zijn heel veel mensen op het dorp natuurlijk. Je ziet elkaar eigenlijk nu een beetje snel in de koop. Ja, mondkapje op. Zo moet je nog eens kijken, is dat nou Pietje of Keesje? En dat mis je echt, hè. Toch hoeft het van Miras niet ten koste van alles snel weer te beginnen. Ik zeg ook, alsjeblieft niet van KNVB laten we weer beginnen zonder publiek. Want dat is echt ook helemaal niks. Dan alles, geen ambiance, niks.
goed, we gaan nu allemaal een prikje krijgen. Dus ik hoop dat we toch volgend seizoen kunnen gaan beginnen. Waar kijk je nou het meest weer naar uit als het straks weer normale zaterdag is? Dat we echt weer met z'n allen langs die lijn staan. Hè, dat die tune weer hoort als de spelers het veld opkomt. Dat we weer confetti kunnen schieten. En na afloop gezellig in de kantine. Disco, Rad van Fortuin. Een beetje ambiance. Dat is echt wat ik nog terug verlang. Het was misschien niet zo zonnig als gisteren, maar het scheelde toch niet veel. Er was veel blauwe lucht en gaandeweg kwam er ook weer meer hoge bewolking. Maar de wind zakt af en het werd heel rustig en het wordt ook een kalme avond met een enkele lokale bui en temperatuur dalend naar minima van 0 tot 1 graad in het binnenland tot ongeveer 3 aan zee. Die temperaturen zullen later in de nacht weer wat oplopen, want er komt dan een matige west- tot noordwestenwind, maar die brengt op zijn beurt ook winterse buien mee, dus met regen, maar lokaal ook met sneeuw en hagel. In de kustzone zal het weinig problemen geven, maar landinwaarts kan het lokaal even glad worden. En morgenochtend valt er lokaal nog een regen- of natte sneeuwbui. Morgenmiddag is het vrij zonnig en droog. In de loop van morgenavond en vooral maandagnacht is er van het zuiden uit kans op een paar sneeuwbuien. Maximumtemperatuur morgen 4 à 5 graden, bij meestal een zwakke tot matige westenwind. Ook maandag overdag is het rustig. Er is dan wat zon en er valt nog een enkele winterse bui. Dinsdag is het al wat zachter en vanaf woensdag gaat de temperatuur echt omhoog naar ongeveer 7 graden en dan komt er ook meer wind en regen. En tot zover. Straks ben ik natuurlijk nog bij u terug met Zeeland de Week. Dus graag tot zo en anders nog een fijne avond.